your number written down the back of my head. I got your number written down the back of my head. I got your number. Ja, goeiedag. Spreek je met de secretaris van de carnavalsvereniging? Ja, daar spreekt u mee. Daar spreek ik mee. Oké. U spreekt met Samuel Bruineel van Garmin België. Kent u ons GPS-systeem? Ja. Ja. Nu, ik bel u omdat wij momenteel in de testfase zitten van een nieuw concept voor onze GPS'en, waarbij de Vlaamse dialecten centraal staan. En ja, wij vermoeden een beetje dat u als secretaris van de carnavalsvereniging dat u het Aalsters dialect perfect beheerst. Hebben we dat goed? Maar perfect zou ik niet zeggen. Ik ben eigenlijk niet van Aalst Centrum. Ik ben van een deelgemeente en mijn dialect is niet perfect om dat te zeggen. Dus, Maar u spreekt wel ongeveer Aalsters dialect? Ja, ongeveer. Ik ga u uitleggen wat wij aan het doen zijn. We hebben de ervaring dat de Hollandse stemmen die onze GPS inspreken, dat die een beetje irritant worden ervaren. Hebt u daar ook last van? Ja. Nu, onze... Ik vind dat toch, ja. Dat is Ja? waar. Dat is waar, hè? Ja, nee, we hebben dat al gemerkt. Nu, de concurrentie is al begonnen met Vlaamse stemmen en wij willen eigenlijk nog een stapje verder gaan, namelijk het dialect van de GPS zich consequent laten aanpassen aan de locatie van de reiziger. Snapt u? Ja. Dus als je door Gent rijdt, dan praat de GPS Gents. En als je door Aalst rijdt, dan praat hij Aalsters. Ja, tof. Snapt u? Ja. Nu, we hadden gedacht om eventueel ook u te vragen als de GPS-stem voor Aalst. Eigenlijk komt het erop neer dat ik u nu even doorschakel met een inleessysteem. Met een stem die dan een paar zinnetjes of een paar van die typische GPS-instructies liever voorzegt en die u dan even in het Aalsters zou moeten herhalen. Zo goed mogelijk in het dialect, hè? Oké. In orde. Welkom bij de telefonische inleescel van Garmin België. Herhaal elke GPS-aanwijzing na de bieptoon in uw eigen dialect. Na 200 meter sla links af. Achter 200 meter moet je links afslaan. Na 50 meter neem de derde afslag rechts. Achter 50 meter moet je de derde vaars pakken. Aan de rotonde neem de zesde afslag links. Onder een punch op de zesde afslag. Bestemming bereikt. Je zit er. De tekst bestemming bereikt was onvoldoende doorspekt met het eigen dialect. Dit dialect lijkt te veel op Ninoofs. Probeer AUB beter uw best te doen. Herhaal na de biep bestemming bereikt. Je bent aangekomen. Bedankt voor uw inleessessie. U wordt doorverbonden met een medewerker. Hallo, met Samuel Bruineel. Is alles goed verlopen? Ja, alles is goed verlopen. Ja? In elk geval bedankt voor uw medewerking. Hè? Hoe zeg je dat in het Aalsters? Bedankt voor uw medewerking? Merci van ik te bellen, of ik weet het niet. Oké, merci van te bellen dan. Hè? Ja, ik kom zelf uit Antwerpen, dus we hebben zo niet echt een dialect eigenlijk. Maar goed. Ja, dat is top. Oké, maar in elk geval bedankt. Hè? Ja, goeiedag. Ah. I think you need a little helping hand to get you back in line. Don't think I don't know you're stranded. I don't believe in a personal.